best at een ongemakelijke. Waarheid die weinig mannen de moe hebben onder ogen te zien. Vrouwen beschikken over een oorlog intuïtie, die in seconden de energie kan detecteren van een man die zichzelf heeft laten leegzuigen door talloze zinloze ervaringen. Het is alsof ze een intern radar hebben, die onmiddellijk herkent wie hun levenskracht heeft verspild aan oppervlakkige ontmoetingen, in een wanhopige zoektocht naar bevestiging, in mislukte pogingen om een existentiële leegte te vullen, via iemands lichaam. Heb je je ooit afgevraagd waarom sommige vrouwen zich zonder uitleg van je verwijderen? Waarom die diepe connectie die je zoekt altijd door je vingers klipt als zand? Het antwoord kan dieper liggen dan je je kunt voorstellen in de kwaliteit van de energie die je in jezelf draagt. Napoleon Hill, de grote kenner van de menselijke geest en de geheimen van succes, ontdekte iets dat onze kijk op mannelijke kracht revolutionair zou veranderen. Seksuele energie is niet slechts een biologisch impuls, maar de kracht is de kracht in het menselijke universum. Wanneer een man deze energie werkelijk begrijpt en leert te transmuteren, wordt hij magnetisch onweerstaanbaar. Maar wanneer hij die verspilt, wanneer hij toestaat dat die wordt weggezogen door ervaringen die zijn ziel niet voeden, breekt er iets fundamenteels in hem. En vrouwen, van natuur intuïtieve wezens, voelen dat onmiddellijk. Stel je eens een oude krijger voor. Voor elke strijd reinigde hij zijn lichaam, zijn geest en zijn ziel. Hij wist dat zijn kracht niet alleen uit zijn spieren kwam, maar uit een geconcentreerde, verfijnde innerlijke energie, gericht op een hoger doel. Stel je nu diezelfde krijger voor die zijn levenskracht verspilt aan momentane genoegens, zijn energie verspreidt in 1000 verschillende richtingen, en toelaat dat anderen zijn vitaliteit aftappen. Welke krijger zou hij zijn? Welke aanwezigheid zou hij uitstralen? De moderne maatschappij heeft ons aangeleerd te geloven dat mannelijkheid wordt afgemeten aan het aantal seksuele veroveringen, aan het aantal opengepoopte ervaringen, aan het vermogen om te verleiden en te consumeren. Maar dat is een verwoestende logen die hele generaties mannen kapot heeft gemaakt. Ware mannelijkheid wordt niet gevonden in kwantiteit, maar in de kwaliteit van de energie die je bewaart en richt. Een man die zich roekeloos overgeeft aan elke beschikbare seksuele ervaring toont geen kracht, hij toont zwakte, gebrek aan onderscheidingsvermogen, afwezigheid van doel. Vrouwen, vooral diegenen met een hoge emotionele en spirituele kwaliteit, hebben een verfijnd sensitief vermogen dat hen in staat stelt het verschil te voelen tussen een man die zijn energie bezit en een man die door zijn energie is bezeten. Ze voelen wanneer een man de energetische stempel draagt van meerdere vrouwen, wanneer zijn aura gefragmenteerd is, wanneer zijn levenskracht is verspreid in ontmoetingen die zijn geest niet hebben verheven. Alsof elke willekeurige seksuele ervaring een energetisch litteken achterlaat, een vlek op de natuurlijke helderheid van de mannelijke ziel. Maar hier schuilt het diepste paradox van het menselijk bestaan. Dezelfde energie die een man kan vernietigen, kan hem ook naar de hoogste toppen van vervulling verheffen. Seksuele energie, wanneer begrepen in haar puurste essentie, is de scheppende kracht van het universum, die zich uitdrukt via de menselijke voor. Het is het heilige vuur dat onder druk diamanten kan smeden, of alles in as kan doen ontploffen, in de ongecontroleerde verbranding van verlangen. Napoleon Hill ontdekte dat de meest succesvolle mannen in de geschiedenis één gemeenschappelijke eigenschap deelden. Zij hadden de kunst van seksuele transmutatie geleerd. Het ging niet om onderdrukking of ontkenning, maar om een verfijnde innerlijke alchemie, waarbij de primitieve impuls werd gezuiverd en gericht op verheven doelen. Thomas Edison, Henry Ford, Abraham Lincoln, al deze giganten van menselijke prestatie begrijpen intuïtief dat hun seksuele energie hun meest waardevolle bezit was, niet om te verspillen aan momentane genoegens,
maar om te concentreren op grootse visies. Wanneer een man leert zijn seksuele energie te behouden en te transmuteren, gebeurt er iets magisch. Zijn aanwezigheid wordt magnetisch, zijn geest wordt helderder en gefocust, zijn leiderschapskwaliteiten vermenigvuldigen zich, zijn intuïtie scherpt zich, zijn creativiteit ontploft. Hij ontwikkelt wat de ouden persoonlijk magnetisme noemden, een ondefinieerbare, maar onmiskenbare kwaliteit, die kansen, mensen en gunstige omstandigheden aantrekt. Maar het omgekeerde is ook waar. Wanneer een man zijn seksuele energie roekeloos verspreidt, verliest hij niet alleen fysieke vitaliteit, hij verliest iets veel kostbaarders, zijn energetische integriteit. Elke keer dat hij zich overgeeft aan een seksuele ervaring gemotiveerd, door gebrek, door zoek naar bevestiging, of door verslaving aan het nieuwe, fragmentariseert hij zijn wezen een beetje meer. Vrouwen voelen die fragmentatie, omdat zij zelf natuurlijke hoeders zijn van heilige seksuele energie. Er is een enorme kloof tussen een man die vrijt met doel en bewustzijn, en een man die seks gebruikt als vlucht, medicatie of bevestiging. De eerste verheft beide partners tijdens de ervaring. De tweede zuigt leeg en wordt leeggezogen, waardoor sporen van leegte en ontevredenheid achterblijven. De meest geëvolueerde vrouwen kunnen deze twee energieën met bijna bovennatuurlijke precisie onderscheiden. Denk aan de natuur van vuur. Wanneer het gebonden en gericht is, kan vuur hele beschavingen voeden, edele metalen smeden, duisternis verlichten. Maar wanneer het ongecontroleerd is, kan datzelfde vuur hele bossen verwoesten, steden tot as reduceren, alles op zijn pad verteren. Mannelijke seksuele energie werkt volgens hetzelfde principe. Wanneer het beheerst wordt door bewuste discipline, wordt het een onmetelijke scheppende kracht. Wanneer we het laten beheersen, wordt het een destructieve kracht die onze eigen fundering aantast. De reis van seksuele transmutatie is niet voor zwakken van geest. Het vereist dat een man zijn diepste demonen, zijn meest ingesleten onzekerheden, zijn primitiefste patronen onder ogen ziet. Het eist dat hij recht in de ogen kijkt van de afgrond, van zijn eigen verlangen, en bewust kiest hoe hij die wil richten. Veel mannen blijven liever slaaf van hun impulsen, omdat vrijheid verantwoordelijkheid vereist, en verantwoordelijkheid emotionele volwassenheid vereist. Maar voor degenen die moedig genoeg zijn deze reis te maken, zijn de beloningen buitengewoon. Wanneer een man begint aan bewuste kwijsheid, niet neurotische onderdrukking, maar intelligente herbestemming van zijn seksuele energie, ontdekt hij reservoirs van kracht, waarvan hij niet wist dat ze bestonden. Zijn concentratievermogen vermenigvuldigt zich. Zijn fysieke uithoudingsvermogen neemt dramatisch toe. Zijn aanwezigheid wordt commanderend. Zijn intuïtie wordt bijna profetisch. En vrouwen voelen deze transformatie onmiddellijk. Ze merken wanneer een man is gestopt met verzamelen van ervaringen en is begonnen realiteiten te creëren. Ze herkennen wanneer een man is gestopt bevestiging te zoeken via verovering en is begonnen volledigheid uit te stralen via zijn aanwezigheid. Die energetische verandering is zo krachtig dat hij op meters afstand kan worden gevoeld. De moderne cultuur bombardeert ons voortdurend met boodschappen die seksuele verspreiding aanmoedigen. Alomtegenwoordige porno, dating-apps die relaties veranderen in handelswaar. Een mentaliteit van geniet van het leven die in feite een dekmantel is voor verslaving aan onmiddellijke genoegens. Maar werkelijk krachtige mannen zwemmen altijd tegen die stroom in. Zij begrepen dat in een wereld van oppervlakkige overvloed bewuste schaarste rijkdom wordt. Als je je afvraagt waarom je interacties met vrouwen niet de resultaten opleveren die je wilt, als je je afvraagt waarom er een onzichtbare barrière lijkt te zijn tussen jou en diepgaande verbindingen, dan is het misschien tijd eerlijk te onderzoeken
hoe je seksuele energie beheert. Ben je een bewuste hoeder van deze heilige kracht, of laat je het leegzuigen door elke prikkel die beschikbaar is? Het antwoord op die vraag zal niet alleen de kwaliteit van je relaties bepalen, maar de kwaliteit van je hele bestaan. Want seksuele energie, wanneer correct getransmuteerd, wordt brandstof voor alle aspecten van het leven, professioneel succes, artistieke creativiteit, natuurlijk leiderschap, persoonlijk magnetisme, mentale helderheid en spirituele vervulling. Hier op dit exacte moment, terwijl deze woorden resoneren in je bewustzijn, sta je op een kruispunt. Je kunt blijven geloven dat mannelijkheid wordt afgemeten aan het aantal ervaringen dat je hebt, of je kunt ontwaken voor de diepere waarheid, dat ware mannelijkheid wordt gemeten aan de kwaliteit van de energie die je bewaart en richt. En als deze overwegingen iets diep in je ziel raken, als je voelt dat er nog veel meer te ontdekken valt over dit fundamentele thema van mannelijk bestaan, dan moet je je abonneren op dit kanaal en de bel activeren. Want wat je zojuist hebt gehoord, is slechts het topje van de ijsberg van een transformatie die je leven volledig kan veranderen. In de komende video's duiken we nog dieper in de praktische geheimen van seksuele transmutatie, in de specifieke technieken die meesters gebruikten om deze energie te kanaliseren, in de concrete veranderingen die je vandaag kunt doorvoeren om het natuurlijke magnetisme te gaan uitstralen, dat elke vrouw van waarde herkent en respecteert. Laat deze kans niet ontsnappen. Jouw machtigste versie wacht aan de andere kant van deze beslissing. De transformatie waar we het over hebben, gebeurt niet van de ene op de andere dag. Het is een alchemistisch proces dat geduld, discipline en bovenal een diep begrip vereist van de mechanismen waarmee seksuele energie in onze psyche werkt. Toen Napoleon Hill schreef over seksuele transmutatie, sprak hij niet over abstracte theorie. Hij onthulde de praktische geheimen die hij had waargenomen bij de machtigste mannen van zijn tijd. De eerste stap op deze reis is de meedogenloze erkenning van de waarheid. Hoe vaak heb je seks gebruikt als ontsnapping aan de werkelijkheid? Hoe vaak heb je bevestiging gezocht via seksuele verovering? Hoe vaak heb je de verslaving aan onmiddellijke genoegens je levenskracht laten aftappen en je focus laten versplinteren? Deze vragen kunnen ongemakkelijk zijn, maar ze zijn noodzakelijk. Want alleen door volledige eerlijkheid tegenover jezelf kan een man beginnen zijn energetische integriteit terug te winnen. Seksuele energie is in haar puurste essentie scheppende energie. Het is dezelfde kracht die de planeten in hun banen beweegt, die planten doet groeien naar de zon, die kunstenaars inspireert meesterwerken te maken en ondernemers imperiums te bouwen. Wanneer deze energie wordt verkwist door zinloze seksuele activiteiten, verliezen we niet alleen fysieke vitaliteit. We verliezen toegang tot onze eigen genialiteit. Stel je een machtige rivier voor. Wanneer het water wordt geleid door een dam, kan het genoeg elektriciteit opwekken om hele steden van stroom te voorzien. Maar wanneer datzelfde water zich verspreidt in meerdere richtingen, verandert het in een stilstaand moeras. Mannelijke seksuele energie werkt volgens hetzelfde principe. Wanneer het geconcentreerd en gericht is, wordt het een persoonlijke krachtcentrale. Wanneer verspreid wordt het een bron van zwakte en verwarring. De meest geëvolueerde vrouwen hebben een natuurlijk vermogen dat hen in staat stelt het verschil te detecteren tussen deze twee energieën. Ze herkennen intuïtief wanneer een man handelt vanuit, in plaats van energetische integriteit, en wanneer hij opereert vanuit fragmentatie. Dit vermogen is niet aangeleerd. Het is instinctief, ontwikkeld door miljoenen jaren van evolutie, als beschermings- en selectiemechanisme. Een vrouw met hoge emotionele kwaliteit zoekt een man die haar kan verheffen, inspireren, beschermen
en met wijsheid kan leiden. Dat kan ze niet doen als hij zelf gefragmenteerd is, als zijn energie verspild is, als hij geen controle heeft over zijn eigen impulsen. Daarom verwijdert ze zich onbewust van mannen, wiens seksuele energie is gecompromitteerd door oppervlakkige ervaringen. De praktijk van seksuele transmutatie begint met de bewuste beslissing om seksuele energie niet langer te gebruiken als uitlaatklep of bevestigingsmechanisme. Dat betekent niet eeuwigdurend celibaat. Het betekent onderscheidingsvermogen ontwikkelen over wanneer, hoe en met wie je die heilige energie deelt. Het betekent leren het verschil te zien tussen oprecht verlangen en neurotische dwang. Wanneer een man begint met bewust sparen van zijn seksuele energie, treden er buitengewone veranderingen op. Ten eerste merkt hij een significante toename van zijn fysieke energie. Wat voorheen werd verspild aan frequente ejaculaties, wordt nu door het lichaam gerecycled, wat zijn vitaliteit, eethoudingsvermogen en levenskracht verhoogt. Maar dat is nog maar het begin. Op mentaal niveau levert het sparen van seksuele energie en verbazingwekkende helderheid van geest op. De geest wordt meer gefocust, creatiever, beter in staat langdurige concentratie vast te houden. Problemen die eerder onoplosbaar leken, vinden elegante oplossingen. Diepe inzichten ontstaan spontaan. Het vermogen om beslissingen te nemen wordt verfijnder en preciezer. Op emotioneel niveau ontwikkelt de man die seksuele transmutatie beoefent opmerkelijke stabiliteit. Hij reageert minder op externe prikkels, is minder afhankelijk van goedkeuring van anderen, is meer gecentreerd in zijn eigen waarden en doelen. Zijn zelfvertrouwen hangt niet langer af van seksuele veroveringen of externe bevestiging. Het ontspringt vanzelf uit zijn eigen innerlijke integriteit. Maar misschien vindt de meest indrukwekkende transformatie plaats op energetisch niveau. De man die zijn seksuele energie bewaart en transmuteert, ontwikkelt wat alleen kan worden beschreven als persoonlijk magnetisme. Zijn aanwezigheid is commanderend, zonder autoritair te zijn. Zijn stem draagt natuurlijke autoriteit. Zijn blik straalt en intensiteit uit die tegelijk rustig en krachtig is. Mensen, en vooral vrouwen, voelen zich onvermijdelijk aangetrokken tot zijn energie. Dit magnetisme kan niet worden geveinsd of gefabriceerd. Het is het directe resultaat van een ware innerlijke alchemie, waarbij de meest primitieve energie van de man wordt verfijnd en verheven naar hogere frequenties. Het is alsof hij toegang heeft tot premium brandstof, waarvan de meeste mannen niet eens weten dat die bestaat. Vrouwen voelen dit verschil onmiddellijk omdat zij zelf hoog energetische wezens zijn. Ze leven veel dichter bij hun gevoelens en intuïties dan mannen. Wanneer ze een man ontmoeten die deze getransmuteerde energie uitstraalt, voelen ze een aantrekking die verder gaat dan het fysieke of emotionele. Ze voelen een spirituele aantrekking, een erkenning dat ze in de aanwezigheid zijn van iemand die een hoger niveau van menselijke evolutie heeft bereikt. De race van seksuele transmutatie is niet zonder uitdagingen. Er zullen momenten zijn van intense verleiding, wanneer alle sociale conditioneringen en biologische impulsen samenspannen om je terug te trekken in oude patronen. Er zullen momenten van twijfel zijn, wanneer je je afvraagt of het de moeite waard is om onmiddellijke genoegens te weerstaan, voor beloningen op de lange termijn. Er zullen momenten van eenzaamheid zijn, wanneer bewuste onthouding als een onnodige straf voelt. Maar juist in die momenten vindt de ware transformatie plaats. Elke keer dat je bewust kiest om je energie niet te verspreiden. Elke keer dat je de seksuele impuls richt op creatieve of productieve activiteiten. Elke keer dat je de verleiding weerstaat om bevestiging te zoeken, via seksuele verovering, versterk je je wilskracht en verfijn je je energie. Het proces kan worden vergeleken met de training van een Olympische atleet.
In het begin is elke oefening een heroïsche inspanning. Elke herhaling is een gevecht tegen weerstand. Maar na verloop van tijd wordt wat ooit onmogelijk was, natuurlijk. Het lichaam past zich aan, de geest wordt sterker, en wat begon als discipline, verandert in kracht. De oude meesters begrepen deze principe intuïtief. Ze wisten dat seksuele energie de brandstof was voor spiritueel ontwaken, creatieve genialiteit en wereldse macht. Daarom ontwikkelden ze uitgebreide systemen van praktijken, om deze energie te behouden, te verfijnen en te richten. Niet uit moraliteit of repressie, maar uit spiritueel pragmatisme. In de moderne wereld begrijpen weinig mannen deze principes. De meesten verspillen hun meest kostbare energie aan zinloze bezigheden, en vragen zich vervolgens af waarom ze zich voortdurend uitgeput, verward en stuurloos voelen. Ze realiseren zich niet dat ze letterlijk hun levenskracht, hun creativiteit, hun persoonlijk magnetisme ejaculeren. Maar wanneer een man ontwaakt voor dit besef en besluit het pad van bewuste transmutatie te volgen, valt hij dramatisch op tussen de massa. Hij wordt als een felle flits in een zee van zwakke kaarsen. En vrouwen, vooral zij, met de grootste spirituele en emotionele evolutie, worden onvermijdelijk aangetrokken door dat licht. De energie van een man die zijn seksuele kracht beheerst is onmiskenbaar. Hij loopt met een serene zelfverzekerdheid, die zich aan niemand hoeft te bewijzen. Hij spreekt met een natuurlijke autoriteit, die ontspringt uit zijn eigen kern, niet uit zijn behoefte te imponeren. Hij kijkt met een rustige intensiteit, die dwars door oppervlakkigheden heen ziet, recht naar de essentie van dingen. Hij raakt aan met een aanwezigheid, die emotionele wonden kan helen, door puur oprechte aanraking. Dat is de energie die elke werkelijk geëvolueerde vrouw zoekt in een partner. Niet de wanhopige energie van een dwangmatige veroveraar, niet de gefragmenteerde energie van een ervaringsverzamelaar, niet de afhankelijke energie van een bevestigingsverslaafde, maar de geïntegreerde, gefocuste en krachtige energie van een man die meester is geworden over zijn eigen innerlijk huis. Seksuele transmutatie is uiteindelijk een daad van eigenliefde. Het is de beslissing om je energie te behandelen als de heilige schat die ze werkelijk is in plaats van haar achteloos te verspillen. Het is de keuze om een bewuste schepper van je eigen realiteit te worden, in plaats van een onbewuste slachtoffer van je eigen impulsen. Wanneer je die keuze maakt, wanneer je besluit de bewuste hoeder te worden van je seksuele energie, transformeer je niet alleen je seksuele leven, je transformeert je hele bestaan. Je wordt het soort man dat respect afdwingt, dat kansen aantrekt, dat natuurlijk leidt, dat echte waarde in de wereld creëert. En vrouwen voelen die transformatie onmiddellijk. Ze merken wanneer een man is gestopt met consumeren van energie en is begonnen stroom te genereren. Ze herkennen wanneer een man is gestopt volledigheid te zoeken in de ander en is begonnen volledigheid uit te stralen vanuit zichzelf. Die verandering is zo fundamenteel dat hij de hele dynamiek van hoe hij zich verhoudt tot de wereld verandert. Nu begrijp je waarom sommige vrouwen zich schijnbaar onverklaarbaar terugtrekken uit bepaalde relaties. Het is geen vooroordeel of oppervlakkigheid, het is overlevingsinstinct. Ze voelen intuïtief wanneer een man energetisch is aangetast door oppervlakkige ervaringen, wanneer zijn integriteit is gefragmenteerd door dwangmatige genot, wanneer zijn levenskracht is weggevloeid door gebrek aan onderscheidingsvermogen. Maar nu begrip je ook het pad om te worden, het soort man dat dezezelfde vrouwen vanzelfsprekend zullen opzoeken, niet door verleidingstechnieken of manipulatieve strategieën, maar door fundamentele transformatie van je eigen energie.
Door de modige beslissing om je kostbaarste brandstof niet langer te verspillen en te beginnen met het zuiveren ervan tot pure kracht. Dit is jouw golden kans. Terwijl andere mannen blijven dissiperen in zinloze bezigheden, kun jij kiezen voor het pad van bewuste transmutatie. Je kunt besluiten de hoeder te worden van je levenskracht, de alchemist van je eigen energie, de schepper van je eigen realiteit. De man die uit deze transformatie tevoorschijn komt, is niet alleen onweerstaanbaar voor vrouwen, hij is onweerstaanbaar voor het leven zelf. Kansen dienen zich spontaan aan. Middelen manifesteren zich wanneer nodig. Invloedrijke mensen worden van natuur aangetrokken tot zijn baan. Het universum werkt mee met hen die hebben geleerd te opereren vanuit een plaats van energetische integriteit. Dit is de belofte van seksuele transmutatie. Niet alleen betere relaties, maar een heel leven verheven tot hogere frequenties. Niet alleen vrouwelijke eintrekking, maar universeel magnetisme. Niet alleen seksueel genot, maar existentiële extase. Ben jij klaar je kracht op te eisen? Ben je bereid de man te worden die je altijd al bedoeld was te zijn? De reis begint met één enkele stap, de bewuste beslissing om je meest kostbare energie niet langer te verspillen en te beginnen die te transmuteren tot grootsheid. Het heilige vuur van creatie brandt in jou, wachtend op jouw toestemming om te transformeren van vernietiger naar schepper, van zwakte naar kracht, van fragmentatie naar heelheid. Vrouwen wachten. Het universum wacht. Jouw krachtigste versie wacht. De enige vraag die rest, is ga jij de roep beantwoorden?